Maar Fox kan het toch niet helpen dat er voort moet? Hij kind toch zeggen, ze kennen niet wat. Ik blijf hier. Maar in plak daarvan zei er, kom nou naar Argentinië. Hij weet toch dat uw Beppe mij neder gaat? Ja. En ik wil net als voortgist. Net voortgaan. Kan ik ook nog Spaans gaan leren? Terwijl ik net zo mooi kan zeggen... Boeter, bree en green cheese. Man, nog weer een taal leren. Gekkenhoes. Maar dat is toch fantastisch, sukkel? Bries is de naam. Wat meer taal, wat toeken die hasses. Zo stek eens beziekje, matenschap. Wow. Nou ben ik een sukkel en een skat? Te quiero. Ouch. Vergeet me. Ah. Hester heeft het gisteren uitgemaakt. Het is de laatste jongen dat Fox er is. Haast nog één kans om hem te zien. Als ik weten hier dat de voet niet zoe, ik nee verkering met hem woon. Ik word hier zo wilk van. Als ik Jerm zie, dan zal ik die slaan. En hut ik. Dat zoek wel door Sjemwolle. Snuit dicht! Fox is vlucht op die. En dan is vlucht op hem. Wist u wel hoe vaak het dat vak komt? Dat luur zo gek op elkaar binnen. En ik nog tegelijk. Slucht op hem? Ik haat hem. Morgen is er voort, maar dan kist nou nog de hele jongen hem terugbrengen. Ik had die leefde net. En ik ben een stukje jaloers op. En toch zit je maar achter die door. Pa, ik spuil erop. La Luna. Als hier is moeilijk, Wat zeist? het valt me zwaar. Dat wist die toch net, hè? Er bestaat geen simpele manier. Spietig, hè? Het is heel romantisch. Ik al in der mooie tieren, zolang het Pieter jaren wien. Sluit ik het boek, het is al vier. Boeter, bree en green Maar cheese. het valt me zwaar. Wat dat net zissen kind. Wat dat net zitten kind? Ik houd van die. Betekent dat dat je met me meegaat? Ik bedoel dat ik wat zijn had dat ik meer jaren zijn ha en ik meer jaren zoveel ha. Als keer is moeilijk, maar ik wil bij mijn besluit. Mwah. Het toch me zeer. Ladies and gentlemen, good afternoon. Captain speaking. Flight time will be 9 hours and 40 minutes. We'll eventually reach a cruising altitude of 35,000